record, hè? Kijk nog. Auto. Kijk nog. Kijk, ze er aan. Het lijkt lekker. Het is klaar. Kom eens, gijsten. Kom. Het is klaar. Kom, ga naar huis toe gaan. Ga naar huis toe. Kom huis toe. Kom huis toe. Ik ben niet huis toe gaan, nee. Jij is toch uit?